Welkom terug bij Henkies Papiamento. Vandaag ga ik 5 voorzetsels in het papiaments behandelen. We beginnen met nummer 1. Voor die. Voor die. Voor die betekent vanuit, sinds of vanaf. Voor die kashi. Voor die kashi. Voor die kashi betekent vanuit de kaast. Voor die anya passa. Voor die anya passa. Dit betekent sinds vorig jaar. Voor die 10 euro. Voor die 10 euro. Vanaf 10 euro. Nummer 2 is riba. Riba. Riba betekent op of bovenop. Riba mesa. Riba mesa. Op de tafel. Nummer 3 is bouw. Bouw. Bouw betekent onder. Bouw die mesa. Bouw die mesa. Onder de tafel. Nummer 4 is durante. Durante. Durante betekent tijdens. Durante e fiesta. Durante e fiesta. Tijdens het feest. Cerca of na. Cerca of na. Cerca of na betekent bij. Cerca e vecina. Cerca e vecina. Bij de buren. Na e vecina. Na e vecina. Bij de buren. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Vergeet niet te abonneren op het kanaal en like de video. Ayo!